leuk informatief filmpje over een Baikai drager en vandaag heb ik de Muay Thai vast. De Muay Thai is een hele fijne drager voor iemand die heel graag wil knopen, maar niet met een lange doek wil werken. Dus dit is wel een knoopdoek, maar met een voorgevormd rugband. Dit voorgevormde rugband zal je op sommige plekken wat aan moeten gaan passen als je een klein kindje hebt. En daarvoor zijn deze handige knoopjes ontworpen. Deze flapjes die hier aan zitten, die heb je nodig als je een groter kindje hebt. Want dit is het zitvlak van het kindje. Dus heb je een kindje met wat bredere billen, laat je het breed. Maar in het begin zal dit te breed zijn. Maak je het knoopje open en maak je die weer vast hier op de buikband. Zodat je ziet, het zitvlak wordt smaller. Dat zal ik bij deze kant ook even doen. Zodat ik hem klaarmaak voor een klein kindje. Nou heb je het rugband al wel versmalt voor de billen, maar nou zal dit nog te lang zijn. Hier komen namelijk de billen, daar het nekje, dus het rugband zal nog te lang zijn. Dat kun je heel makkelijk verstellen door middel van de Muay Thai tegen je buik aan te houden en dan gewoon de buikband een keertje om te rollen. Want als namelijk nou het rugband hier omheen moet, zie je dat het rugband korter wordt. Voor mijn pop van 50-56 is dit kort genoeg. Dus ik doe hem nu om, knoop hem aan de achterkant. En pak even mijn pop erbij. Tegen mijn buik. Even goed zien vanaf de zijkant. Stof tussen de beentjes door. Tot in het nekje. Zo vast en met de hand die je nu vrij hebt, strijk je even tussen de doek en de rug van het kindje zo naar beneden en dan krijg je een mooie diepe zit van het kindje en zo zie je dat ik precies mijn hand in het nekje kan houden. Dus nou is de hoogte goed van het rugband en de breedte is goed, goed in de knieholtes, dus dit is de goede lengte voor een klein kindje. Dus ik hoop dat jullie hiermee uit de voeten kunnen om hem goed aan te kunnen passen voor een klein kindje.